Ik weet niet, is het nou de boom die beweegt? Dat is heel grappig. Als je hier op beeld kijkt, is het net alsof een soort, dat beeld zelf een soort een beetje dronken is. Maar dat is gewoon, op zo'n microniveau zie je gewoon dat die boom helemaal leeft, dat hij helemaal aan het bewegen is. Heel grappig. Dat is een heel grappig soortje, dat heet het hamsteroortje. Dus als je er heel goed op inzoomt, dan zijn dat net eigenlijk oortjes van een hamster. En met deze soort ging het een jaar of 30, 40 geleden heel slecht. Toen was hij echt bijna uitgestorven in Nederland. Dat was een paar plekjes bij het Lauwersmeer. En toen opeens, er is iets veranderd. Wat is eigenlijk niet bekend, of dat een genetisch iets is of dat er een omstandigheid verbeterd is. Maar die neemt nu gigantisch toe in eigenlijk heel het land. Ja, je ziet hier eigenlijk al meteen, het bos is wat ouder. De beuken worden een beetje kronkelig en dergelijke. En je ziet al her en der zie je wat van die witte vlekken op de stammen komen. Ja, deze baan hieronder, dat is eigenlijk de soort die typerend is voor het Spulderbos. Dat is de grote runekorst. En dat is een hele zeldzame soort die echt in die extreem oude beukenbossen groeit, waar heel weinig vervuiling is. En dit is een van de weinige plekken in Nederland waar dat nog is. Dus het is een hele bijzondere soort.